Het blauwtongvirus griept heel vlug om hem heen. Ook in Noord-Friesland binnen de eerste besmettingen vastgesteld. 14 dagen geleden zit er nog in het zuidwesten. En hij zit hier nu in de buurt. Hè. We zitten hier over Dokkum en in de Onderdokkum en Holm en Stiens hebben we al infecties. Het gaat heel uit. En het kan zelf wel wezen dat wij hier op deze locatie ook al een besmetting hebben. Maar de incubatietijd, hè, het moment van besmetting en klinische verschijnsels is 15 dagen. Dus we houden hard vast en we verwachten eigenlijk net over dat de besmetting direct komt. Een soort boeren hebben angst dat het virus ook bij haar bedroogde kop opstekken zal. Met alle gevolgen ervan. Maar ook bij zijn safari meiden ze haar zorgen. Uiteindelijk hebben we haar best wel wat soorten skiën en guiden. Nou ja, goed, dat is natuurlijk bij ons eerst ontdenken, maar we hebben mini-ceeboes, dat is een soort van ko. Nou, en we hinten super correct doorheen dat alpaca's direct gevoelig verbinden. Ja, dan binnen er wel wat beestjes, ja. Waar ik dan met name nog in zit is, ik neem het maar de dierenleed heen. Je wil wel goed handelen. Ik denk wel, het werkt voor ons wel oorzaak voor een boerderij zijn, maar het is net dat mensen hier niet meer komen op het moment dat er een geitje ziek is of zo. Maar ja, het is, ik zou wel heel vervelend vinden. We staan nou in de file Mekkerhof, ja, die de helft van die geiten ziek van wordt. Ja, uiteraard, dat is emotioneel wel een omslag. Elk beest reageert het oors op het blauwtongvirus, maar rond nota is er nog niets in te doen. En dat jouwt een machteloos gevoel. We hebben een hele hoop verwachting voor het vaccin. Er is een goed werkend vaccin in Afrika, Zuid-Afrika. Daar hebben ze al honderden jaren ervaring met deze ziekte en ook met de bestrijding daarvan. Maar onze minister had in al zijn wijsheid besloten om dat hier net te laten. En dat was eigenlijk de enige strohalm bij de sector heel erg hoge verwachting van hier. En daar kunnen we terug vragen bij stellen. Ik weet net wat de reden precies is dat het net goedkeurd is. Dus in die zin had ik denk ik net een mening over, ja, maar een vaccin is wel echt de manier was om hieruit te komen. En dat geldt voor verpleegsters, maar dat geldt ook voor een organisatie zoals ons. Een vaccin te laten op de markt is altijd heel dreig. Behalve bij corona hebben we gezien dat het toen wel heel snel kon. Maar dan is het een kwestie van economisch belang en wetenschap. En wetenschap is altijd net sluitend. Die bent ik altijd net aan de ring. Dus we binnen eigenlijk in een hele onzekere situatie terugkomen. Hoe dit vaccin net tastien is. Kijk mij eens benauwd dat als er geen vaccin komt, dit grote gevolgen hebben zal. Hele grote financiële strop. Heeft volle breder dan dat men nu nog hoe zit. Want dat had ik voor de gevolgen voor de handel en de export van dieren nou momenteel. Dat alleen net, maar net de financiële, maar de emotionele strop is nog volle groter.